Goedemiddag, welkom bij Dutch Generation X. Enige en ook beste Nederlandse wrestlingkanaal op YouTube. Maar vandaag geen wrestling video, want we gaan naar Nederland tegen Duitsland in de Johan Cruijff Arena voor vanavond. Ik ben nu even alleen nog op het metrostation, maar straks ben ik bij de Bijlmer Arena station en daar zijn Tim en Luc al. Ronald over een half uur en Ike een uur later, die komen eraan. Dus we gaan met z'n vijf erheen. En ik ben de enige met een Duits shirt aan van vanavond. Dus hopelijk wint Duitsland ook. Ja. Too sweet! Het is nou te filmen. Ja, te filmen, what the fuck. Oh, politie. Nee, politie niet filmen. Nee, mag niet, nee. Ze gaan maar stelen dat ik een Duits shirt aan heb. Is zo. Oké. Kijk ook nog allemaal nog. Moet je even appen, bijna. Warm. Ja. Hij zegt toch gewoon een kind, hè? Ja. Dat mooie is om te kijken, dan is hij nog net een keer op. Kijk achter je. Ronald. Tim. Luc. Nice. Waar gaan we heen, Tim? McDonald's Flatbush Avenue. Ja, dat was inderdaad dat toen. Dat was Dallas toen. Ja. Zo zien we. Oh. Nee, maar ze lokt het zelf uit. Want er was zoiets van. Wrestling is een sin en zulke dingen. Ja. Weet je, toen gingen we uiteindelijk van alles kenten. We gaan allemaal naar de hel. Ja, we gaan allemaal naar de hel. Ja, dus Chris Benoit. Ja. Toen gingen we Chris Benoit. Hij vond de mooiste van de dingen zo. You have an even treat yourself. What is your name? Iedereen. Iedereen helemaal uit. Holy shit, Jens ook nog. Domme Tim. Maar ik heb contant geld bij me, dus ga naar voren. Nee, niet veel. Nou, jawel. We zijn in de McDonald's geweest, we hebben... Nee, voor wie? Tegen wie zeg je dit? Tegen ons YouTube kanaal volgers, abonnees. We hebben 200 abonnees. We zijn gegroeid in die 3 jaar. Ik wil niet meer geassocieerd worden. Luc is de voormalige host van Dutch Generation X. Oprichter en host. Ja, zeg hallo tegen de kijkers. Maar waar gaan we nou heen? Want ik wil wel eten, zeg maar, in plaats van... Pasta? Huh? Aike, wat heb jij besteld? Coach, ik zat wel van hier op zijn. Ja, die is een moeilijk. Ik dacht van, ah, laat ik proberen. Hij wist niet dat kan. Nee, na afval van lekker. Ik heb een trein. Ik ben aan het trein, het hele veld erin. Is lekker? Wat ben je aan het eten? Patat met ketchup. Luc? 20 cent, hè? Lenny's geeft jou de groetjes. Praat je met Lenny? Geef even groetjes terug. Groetjes terug. Ja, kijk. We gaan nou naar de arena toe. Zo. Country roads, take me home.
dat deurt niet. Dan hebben we hem andersom houden. Hij is goed hoor. Hij deurt niet. Kijk. Hij dit ook. Gaan en dan Ronald. Ronald, wanneer gaat het nou rollen? Nu. Hij rolt al. Jeppie! Hey. Kom, we gaan de rol aflopen. Ik zal naast mijn boy zitten. Ja. Nederland, Duitsland. We gaan nou door de gang heen. Wat ben je aan het doen? Oh, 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 oh. Dat is echt hardcore. Tim, wanneer gaat deze trap rollen? Hij rolt al. Hey! Hey! Roltappeland. Dat is de meme met Victor. Ik vind het echt een mania gevoel hebben. Het is heel indrukwekkend. Ja. Wow. Ik hoor erbij. Ik ben net Duitser. Ja, ik ook. Oh leuk, we zitten dicht bij het uitgang. Ik had de laatste waar je zit, ja. Ja, kom hier. Nee, hier ook. Ja, hier. Ja. Ja, oké. Hier heb je zin in. Ja, oké. Hey! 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 Op de mannschaft, de Duitse mannschaft. Hier heb je Oliver Kahn. Hè? Die gaat een selfie met een presentator. Ja. Tegen de mensen op YouTube. Serieus? Zeg eens hoi tegen de mensen op YouTube. Dutch Generation X zakt. Hallo, we zijn de enige en ook beste Nederlandstalig beste kanaal op YouTube. Maar nu hebben we voetbal. En ja, we zitten hier ook. Father, Father, Thou art in my name.
was niet best. Nee. Deutsche Post. Ja. De Duitse tv-camera staat daar. Dus dit, die, deze kant is allemaal Duits. Deze kant is allemaal Nederlands. Oh ja. Summerslam 2004.
kipvel. Hij wil dan winnen gewoon met Duitsland, hè? Ja, echt hè, man. Oh, we're dancing, oh.